10 jaar geleden werd het Boeldroom op vlak water geopend. 1 decennium later zijn Toon van Rens en Eve Seelen nog steeds trots op het eindresultaat. En dat lieten ze blijken tijdens de open dag afgelopen zondag. Het is een denderend succes. Na 10 jaar kijken we terug naar een schitterende accommodatie. Een van de mooiste van Nederland. Met heel veel, ongeveer 200 mensen spelen hier per week. En er zijn mensen bij die soms 5 keer per week spelen hier. Een topsucces, al met al. Jullie zijn neem ik aan ook trots dat heel Venray hier betrokken is. Het is niet alleen Venray, maar ook alle kerkdorpen, noem maar op. Dat is het hele sterke ervan. JBC was te klein om dit alleen op te pakken en toen zijn dus alle kerkdorpen, bijna alle kerkdorpen van Venray zijn hierbij betrokken. We hebben nu 7 of 8 verschillende clubs die hier spelen. En daarboven zit dus een stichting die het complex beheert. En vandaag open dag, dat is het toetje eigenlijk. Hoe gaat het vandaag? Vandaag gaat het bijzonder goed. U ziet het, hier zijn heel veel mensen dus en we kunnen aan die mensen uitleg geven. En we hebben al verschillende mensen dus die zeggen van wij komen bij die sport. Dat vinden we ook heel leuk. Ja, want wat is het mooie van Jeu de Boule? Jeu de Boule is vooral ook de contacten die we met elkaar hebben. Het spelelement wat erin zit. Ja, dat soort dingen. Maar vooral ook de sociale contacten. En dus ja, mensen die wat soms alleen zijn, kunnen met andere mensen contacten krijgen en dat soort dingen. Dus dat is het hele sterke van Jeu de Boule. En hoe ziet de toekomst eruit? Zit er nog groei in? Er zit zeker groei in en zeker als ik zie wat er vandaag hier op die open dag aanwezig is, dan zeg ik, daar heb ik er alle vertrouwen in dat het nog groeit. Ja, want er is natuurlijk ook, dat noemen ze zo mooi, de vergrijzing. Ja, daar profiteren jullie eigenlijk van. Wij profiteren ook van de vergrijzing, maar van de andere kant willen we ook graag wat jongere spelers erbij hebben. In de nationale competitie waar ik in meespeel, speel ik vaak tegen jongere deelnemers. En dat vind ik erg belangrijk dat er bij ons bij het geheel ook wat jongere mensen mee gaan spelen. En jongeren hoeven niet direct 16 of 18 jaar te zijn, maar onder de 40 vinden we uitstekend. Zelf ben ik ook begonnen toen 42 jaar geleden. Toen kwam ik ook net kijken, hè, een beginneling. Maar we hebben er veel van geleerd en we genieten er iedere keer van. Hoe moeilijk is Jeu de Boule? Is het makkelijk aan te leren? Het is best wel moeilijk, moet ik zeggen. Als je het echt goed wilt spelen is het heel erg moeilijk. Maar het is wel voor iedereen zonder conditie. Dus het is gewoon een spel wat eigenlijk iedereen kan. Alleen de tactiek, de techniek, ja, dan moet je natuurlijk toch. Dat is bij de bal er precies bij het badje te leggen. Dat is dus de moeilijkheid. En om hem soms weg te schieten, dat moet je dus heel veel voor oefenen en heel veel voor leren. Maar iedereen kan het.